rijden we nu mee met de eenheid Midden-Nederland op de ringweg Kruiskamp in Amersfoort. Sofjan de Patrick en Raymond hebben van de meldkamer het verzoek gekregen om te assisteren bij het staande houden van een Volkswagen Golf waarvan de bijrijder wordt verdacht van mishandeling. Daarbij is mogelijk ook een vuurwapen gezien. Komt hij aan, op de kop. Op 1 uit 66. Hun collega's zitten de Golf inmiddels al op de hielen en geven een stopteken. Omdat de bestuurder daar geen gehoor aan geeft, besluiten de surveillanten de auto klem te rijden om deze op die manier tot stop te dwingen. Meneer, mag even sleutel uit contact halen, even de motor uitzetten alsjeblieft. Voor. Omdat ik dat netjes vraag. Ik wil van u beiden in ieder geval even een legitimatiebewijs zien. Wat op met je kankercamera. Eerst wil ik dat de camera weggaat. Wij willen niet gefilmd worden. Ik stel eerst de vragen en eerst ga je daaraan voldoen. Dan pas heb jij de eerste stap om vragen te stellen, niet nu. Goed, dan heeft een en ander natrekken, heeft een en ander uitzoeken. Want dat adres waar jullie net vandaan komen, er zijn wat dingen voorgevallen. Dat klopt, ja. Dat klopt. Oké. Okay. Wat zegt u? Ik werd bedreigd, dus... Oké. Nou, op voorhand. Op voorhand ga ik jullie in ieder geval vertellen dat jullie niet hoeven te antwoorden op alle vragen die gesteld worden. Ik beantwoord wel. Sorry? Ja, want ik word bedreigd. Dat begrijp ik ook wel. Ik word mijn bek geslagen. Ja, je bent voor je bek geslagen. Ja. Hoewel alles onder controle lijkt te zijn, slaat toch nog de vlam in de pan. En nou weg, wat moet ik hier wegstraan? Godverdomme. Blijf even zitten. Zitten blijven. Gewoon normaal doen. Echt, jullie kunnen me niet aan met z'n allen, echt niet. Dat belooft weinig goeds, zeker nu de surveillanten van de meldkamer te horen krijgen dat ze de verdachte mogen arresteren. Ja, er wordt aangifte gedaan, dus voor mij kunnen ze overgaan op aanhouden. Je mag even uitstappen. We worden aangehouden. Verdenking van mishandeling, zeker openlijk geweld. Zoals net gezegd, ben je niet tot antwoord verplicht. En kan je eventueel aanspraak maken op een advocaat. Je mag even uitstappen en dan gaan we door naar het bureau. Je mag netjes uitstappen en anders gaat het wat minder netjes. Maar de verdachte is helaas niet van plan om zich zomaar over te geven. Probeer het man. Ja, als het moet, dan moet het. Probeer het man. Kom. Afblijven. Uitstappen nu. Afblijven. Uitstappen. Afblijven. Kom op. Kom op. Laat je broer nog wel uitstappen, Fijon. Laat me gaan. Kom maar. Sneuvelen maar. Kom maar, buiten. Moet je hem nou loslaten? Uitstappen. Zet hem hier tegenaan. Uitstappen. Even je been uit. Ik zeg toch rustig? Uitstappen. Opstaan in de hoek. Kom maar. Werk dan ook mee. Ik laat je kop los als je goed in de boeien zit. En zo wordt de verdachte uiteindelijk toch nog in de boeien geslagen en kan hij worden afgevoerd naar het bureau. Het ging in één keer heel snel. Er was al een melding geweest dat er een mishandeling zou hebben plaatsgevonden in de wijk hierachter. Collega's waren daar ter plaatse en een van de betrokkenen, de mogelijke verdachten, die zou zijn weggereden. We waren in de buurt en wij troffen dus de auto met daarachter de collega troffen wij aan. Ze hebben hier staande gehouden. Ja, het verhaal is nog een beetje onduidelijk. Er wordt gesproken over een mishandeling. Er zou mogelijk zelfs een vuurwapen in het spel zijn geweest. Vandaar ook dat we de inzittenden gefouilleerd hebben van de auto's en dat we ook de auto's doorzocht hebben op zoek naar een mogelijk wapen. Nou goed, dat is in ieder geval niet door ons aangetroffen. De verdachte die is aangehouden door ons met enig geweld. Die is in ieder geval aangehouden op verdenking van mishandeling. En ook het mogelijke wapen, het slagwapen wat daarbij gebruikt is, is door ons in beslag genomen. Het verdere onderzoek zal moeten uitwijzen of dat er ook daadwerkelijk een mishandeling heeft plaatsgevonden. Omdat de verdenkingen alleen gericht waren tegen de bijrijder, mag zijn compaan weer verder. Dan wat ons betreft... kan je je weg vervolgen. Ja, nou, het zijn naar huis, het zijn naar bureau. Ik denk dat huis de beste optie is. Ja, ik moet de jongens ook even... Ja, daarom. En op het moment dat je vrijkomt aan het bureau, dan belt hij wel. Dat heeft zijn telefoon erbij, denk ik. Nee, die heb ik. Nou, ja, dan belt hij wel via het bureau. Kom goed. Oké, ja? Tegen de bijrijder is uiteindelijk vervolging ingesteld op verdenking van poging tot doodslag. Zijn compaan, die in eerste instantie mocht doorrijden, is korte tijd later alsnog opgepakt wegens mogelijke betrokkenheid.